Goedendag iedereen, 9 januari 2023. Ja, ik ben even op wandel, ook iets dat ik regelmatig doe voor de gezondheid. Even verder, ingang Vogelwaarde Rapenburg. Ik ga ook nog even de wandeling doen langs de locatie waar dat dus de nieuwe landbouwweg zal komen, de route voor de vrachtwagens. Nog even interessant. Je ziet hier ook aan de andere kant de snelle route naar Hengsdijk en Kloosterzande. Daar aan de rechterkant Camping de Vogel. En dan heb je natuurlijk Vogelwaarde, die smalle route even door het dorp. En dan ben je terug aan de aansluiting met de N290 richting Hulst en Terneuzen. Zo, welkom in Vogelwaarde. Momenteel een 50 kilometer route en zal 30 km per uur worden. Dus wel ook interessant voor de fietsers. Minder druk verkeer natuurlijk. Nu in de late namiddag is het niet hetzelfde verkeer als in de ochtend. Die hoofdzakelijk hier in de ochtend. En rond de middag is het bijzonder druk. Zo, ik ga even langs de Margaritse dijk. Dus hier rechtdoor Rapenburg. Het is ook wel nog even leuk voor de street view, voor de toekomst, met de veranderingen dan. Want ik bewaar ook vele street views van vroeger. Ik vind het wel interessant. Ja, hier ook eindpunt Vogelwaarde. Ja, je hebt vele toegangsroutes. Ik zeg ook met de fiets kan je langs hier richting Hulst, maar meer bepaald de andere route die ik zo dadelijk in beeld zal brengen. Zo hier aan de rechterkant even verder. Dus die route gaat plus minus hier komen. Dat kan zijn wat meer naar links. Is nog niet duidelijk, maar bon, het komt alleszins hier. En dan met een verbinding die wat verder zal lopen volgens het plan dat ik gezien heb. In de krant stond het even, dus met aansluiting terug op de Vogelweg. Momenteel nog een wandelpad. Ja, hier had je wel bomen aan de rechterkant ook. Je kan wel zien dat dat verwijderd is. Het is ook te zien op een oudere dronevideo van Vogelwaard. Kan je wel nog zien hier het pad duidelijk met de bomen. Maar ook op het gebied van lawaai, in Vogelwaarde is het bijzonder stil. Dat kan je wel zeggen, rond een uur of 5, je hoort niets meer, maar wel hier in Rapenburg heb je constant lawaai. Nu zelf ook, er is minder verkeer, maar bon, je hoort wel duidelijk het verkeer. En zoals de mensen zeggen, de trillingen in de woningen. Dan meer bepaald bij de vrachtwagens. Het is wel nog een serieuze afstand nu dat ik het zo zie. Zonder de bomen, het bos hier. Ja, met de mountainbike kan je wel even snel naar de andere kant.
het is wel een redelijke brede locatie. Ja, natuurlijk als de vrachtwagens moeten komen in beide richtingen. Het is wel een feit, ik heb het ook getoond op in die vorige reportage. Het is onvoorstelbaar hoeveel vrachtwagens dat er langskomen in Vogelwaarde. In beide richtingen, met de aansluiting naar de N290, ook de andere richting. En dan zal die route dus natuurlijk rechtdoor terug aansluiten met Rapenburg buiten het dorp. Ja, een fietspad is hier niet nodig, want we kunnen fietsen op Rapenburg. En ook wel logisch dat het fietsverkeer de andere weg gebruikt. Ja, even hier een modderpoel. Nog even draaien hier. Dat is wel een serieuze afstand. Ja, dan hier de picknicktafel van Vogelwaarde. Er staan er enkele, dus hier en dan ook in de Bossenstraat, ter hoogte van het bos daar. Is er ook een. Zo. En dan deze route hier is eigenlijk mijn klassieke fietsroute en ook van de studenten. Dus in de ochtend, ja, nu momenteel als het nog donker is ook, zie je wel hier veel studenten vertrekken uit Vogelwaarde richting Terholen. Het voordeel van die route is, je moet niet langs het fietspad van de N290. Dus het is een rustige route. Het is ook wel redelijk snel. Dus één punt, dan de rechterkant, dan Terholen en dan ben je snel in Hulst. Bon, als de wind niet tegen zit, is het mogelijk in 35 minuten tot Hulst busstation. Natuurlijk bij hevige wind is het wel vaak 3 kwartier, 50 minuten. Neemt wel zijn tijd aan. Zo, hier nog even de locatie. En dan hier natuurlijk zal die route doorlopen. Maar ik zeg, het is toch wel serieus de afstand. En dan nog verder. Ja, hier is het ook wel een terrein, laten we zeggen, die niet effen is. Dus een hele klus, zoals je kan zien. Om dan verder die aansluiting te voorzien met Rapenburg. En dan waarschijnlijk hier de overgang voor de fietsers. En dan ben ik terug hier in Vogelwaarde. Ik zeg, verschillende aansluitingen. Dus met de wagen is het slechts 10 minuten naar Vogelwaarde. Van hier het eindpunt. En moet je rekenen 12 minuten tot het winkelcentrum
Zo, ik ga hier nog even het stukje met de route hier filmen met Rapenburg. Voilà, je hebt er al een vrachtwagen. Ik zeg hier, nu valt het wel mee, maar bon, zoals ik getoond heb op de video, het is bijzonder druk in de ochtend en de middag. Hè. Dan meer bepaalt dat het verkeer op bepaalde momenten vastzit. Ah, daar heb ik een bekend voertuig. Lijn 10. Eenmaal per uur komende uit Hulst busstation. Zo, ik ga hier de video afsluiten. Ik zou zeggen tot de volgende keer. Het was even leuk om die wandeling te delen, waar dat nieuwe route zal komen. Tot de volgende